Welkom bij de livestream van Chapeau. We zijn live vanuit Theaterhotel De Orangerie in Roermond. En we zijn bij het Culinair Gala. Mijn naam is Dina van Wankum. En mijn naam is Xavier Kortraat. Inderdaad, zoals Dina zegt, de tweede editie van het Limburgs Culinair Gala. Ja, dat is de tweede editie met ruim 250 gasten. En die zitten hier achter op het podium. Dus niet in de zaal, maar op het podium. Nee. En het leuke daaraan is dat wij vanavond ook nog eens een jong talent podium bieden. Dat klopt, want het gala draait eigenlijk rondom de jonge talenten. Zit ook vooraan in de zaal. En het gala is georganiseerd om jong talenten in de gastronomie een boost te geven, een spotlight te geven en liefst ook te behouden voor Limburg. Ja. Daarom uiteraard. Ja, we staan daarom ook niet alleen aan de tafel, want hier bij ons zijn gezellig aangeschoven. Lotte van Schaik, als allereerste. Ja. Dankjewel. Lotte, de winnaar, hoe voelt het? Ja, super, dankjewel. Ik vond het een hele eer dat ik gewonnen heb. Heel erg leuk. Want jij bent jong talent, leerling in de bediening. Ik zit op de hotelschool, dus ik heb het mbo hiervoor gedaan, veel praktijkervaring opgedaan en nu de hotelschool in Maastricht. Okay. Dus ik ben neerkam, dus eigenlijk wel heel praktisch nog steeds bezig, wat ik heel erg leuk vind. Hoe is de finale gegaan? Vond je het naar wens verlopen, hectisch? Eigenlijk wel naar wens. Ik vind wijn heel erg leuk en dat was toevallig een onderdeel waar we ons op moesten focussen. Dus ja, ik heb gedaan wat ik leuk vond, wat ik dacht dat goed was. Ik heb een beetje de randjes opgezocht qua keuzes en dat is goed uitgepakt. Dus ja, ik ben wel tevreden. Ja, dat blijkt maar mee, want jij mag de prijs mee naar huis nemen. Ja. En naast jou staat nog een prijswinnaar. Van de bediening gaan we naar de leerling talent in de keuken. Hoe is het voor jou geweest? Ja, waanzinnig. Je bouwt de hele ervaring, al van het Mac naar hier. Het Mac was wel in zekere zin wat rustiger. Ik weet niet, misschien qua stress of qua spanning. Aangezien je had nog een tweede stap erna, dat was een gedachte niet voor mij. Je had nog deze tweede ronde waar nog alles kon veranderen. En ja, nu is het zo definitief. Dus nu was het zoveel druk ineens, omdat de andere kandidaten waren ook zo goed. We zaten zo dicht bij elkaar. Dus ja, zoals ik zei, alles kon nog gebeuren. En ja, dan win je het toch en dan zie je het niet aankomen. Dus dan, daarom was ik wel een beetje sprakeloos op het podium. Maar, en wat doe je dan op dat moment om met die druk om te gaan? Want dat heb je in de echte keuken, om het zo maar te noemen, ook. Ja. Wat doe je dan? Nee, zeker. Sowieso, je moet af en toe gewoon een paar seconden voor jezelf nemen om even alles op een rijtje te zetten. Wat ik vaak ook doe is, je hebt heel veel ervaring natuurlijk bij één bedrijf. Dus een keuken, manier van werken. Bij wedstrijden is het ook net wat anders. Aangezien je bent en bij een andere keuken, andere manier van koken, want ja, het is blackbox, je weet niet wat je hebt. Ja, dat is natuurlijk bij een keuken normaal anders. Maar inderdaad, de spanning en de stress en de dynamiek die er is in de keuken zelf, dat is natuurlijk hetzelfde en dat is iets waar je dan op dat moment mee omgaat. En ik kan niet echt uitleggen hoe je dat doet, dat zit gewoon van binnen in zekere zin. Dat leer je, dat krijg je gewoon. Maar nee, ja. Super. En jullie zijn dus nog in opleiding, studenten. Lotte, wat voor tips zou je kunnen geven aan aanstormende talenten of studenten die dezelfde voet als jullie willen verder gaan? Ik denk gewoon, volg je hart. Als dit is wat je leuk vindt, ook al moet je er een beetje voor een omweggetje nemen. Er leiden meer wegen tot Rome. En doe gewoon wat je leuk vindt en dan kom je er wel. Ja. Jij, hoe krijgen we meer jeugd die keuken in? Ja, sowieso. Ik vind dat scholen meer studenten moeten prikkelen, meer uitdaging moeten geven vanuit de school zelf. Om de horeca in te gaan. Vooral ook de grotere uren die worden gemaakt, die zijn inderdaad misschien voor sommige mensen lastig. Maar dat is hetgene waar je juist voor moet gaan. Je moet altijd de 110% geven, ook al wordt er 100 verwacht. Je moet proberen te overschatten en daar moet je voor gaan. Uniek zijn denk ik. Gewoon uniek iets anders doen wat de rest doet en dan kun je je onderscheiden denk ik. Inderdaad, zoals ook gewoon de extra uren werken die van je verwacht wordt, ook al zit het niet in je contract. Of gratis een weekje ergens gaan werken in je vakanties. Dus veel investeren en dan kom je er wel. Investeren inderdaad. Hartstikke mooi. Dank jullie wel en geniet van jullie welverdiende prijs. Ja, dankjewel. Jullie bedankt. Dank je. Ja, en jij noemde het net al even, de BBB, want dat was eigenlijk de eerste ronde waar jullie doorheen moesten om tot hier tot de finale te gaan. En laten we even daarna terugblikken op die eerste ronde in oktober bij de BBB in Maastricht. Hoe is het gegaan? Ja, op zich wel goed. Ben je tevreden erover? Ja, zeker. Ja? Die kort tijdsbestek dat we neer hebben kunnen zetten, ben ik wel zeer tevreden.
Had je een beetje verwacht zoals het eraan toe zou gaan? Of wist je niet wat je moest verwachten? Is het de eerste wedstrijd waar je hebt deelgenomen? Nee, ja, het is mijn tweede wedstrijd, dus ik wist wel natuurlijk een beetje wat ik kon verwachten. Ja. Maar ja, dat is altijd, er komt toch altijd een bepaalde druk bij kijken. En, Ja. lukt het wel net niet of het lukt wel net wel. Dus ja, ik ben tevreden. Dus. Heren, jullie hebben net samengewerkt, bediening keuken. Hoe ging het? Ja, dat was heel goed. We hebben op elkaar afgestemd, even een jaar al samenwerkt of zo. Dus ik denk dat we het qua loterij goed hebben getroffen. Ja. Dat denk ik zeker. Ja. Waarom liep het zo goed? Was het van tevoren eerst even samenzetten, het aanvalsplan bedenken? Of wat was het geheim? Dat we al direct misschien al een bepaalde klik al hadden, waardoor het wel soepeler ging. Ja, daar ben ik het helemaal mee eens. We hebben besproken wat de aperitief zou zijn. En ik heb hem mijn aperitief laten proeven. En aan de hand daarvan heeft hij zijn smaak ontwikkeld en ben ik mijn wijnkeuze meegegaan op zijn hoofd. Ja. Ja, we gaan door met de volgende jonge talenten bij ons aan tafel. Talenten die reeds echt werkzaam zijn in de horeca. We beginnen met bediening. Ronaldo Augusto, restaurant Rondree. Van harte proficiat, talent, bediening geworden. Dankjewel. Kat in het bakkie, je makkie? Nee, niet per se makkelijk. Het was gewoon, dat waren alle drie helemaal goed. En ieder persoon heeft weer zijn eigen drijfsfeer en zijn eigen drive. En dat is gewoon mooi om te zien. Wat zijn jouw USP's, om het even maar een sexy term te noemen? Ja, gewoon jezelf blijven. En gewoon doen wat je moet gewoon inspelen op de gast. En als de gast iets wilt, dan probeer je dat te regelen of te doen. En dat vinden ze wel heel fijn en prettig. Dat moet je gewoon altijd doen. Okay. Je hebt een relatief korte carrière, hè? Je bent nog jong, daarom ben je ook een jong talent. Maar zie je al een verschuiving van wat een gast wilt nu ten opzichte van misschien een paar jaar geleden? Is daar een verschuiving in wensen van het beleven van een avond? Ik denk dat het wel hetzelfde is. Alleen verwachten ze wel veel meer, of ja, verwachten ze veel meer. Gasten worden wel steeds slimmer in de keuze van wijn bijvoorbeeld. En dan moet je wel steeds fascinerender en spannender blijven gaan om hun te overmeesteren, eigenlijk zou ik zeggen. Ja. En dat is wel het mooie ervan, van 6 jaar geleden of zo, of nu. 6 jaar geleden was iedereen van ja, amen. En nu is het van, oh ja, maar wacht even, dit is in dit en dit is in dit. Dat ken ik. En dat is nu wel een mooie ervan, dat je wel echt inspeelt om het beter te kunnen doen. Hartstikke mooi. En naast jou staat nog een jong talent, prijswinnaar, Simon van Buul. Jij bent het jong talent in de keuken, ook voor Rondree, dus dat is toevallig. Ja. Geen doorgestoken kaart, het is gewoon toevallig. 2 talenten en jij mag de prijs dus ook mee naar huis nemen. Wat zou jij andere talenten kunnen adviseren om ook op die positie te komen? Ja, doorzetten. Doorzetten. Gewoon blijven doorzetten. Ik heb wel een paar jongens zien afvallen en dan denk ik soms van waarom? Je bent zo goed bezig en het is eigenlijk de toekomst voor je en stoppen ze omdat soms de uren te lang zijn of vrienden van hun die willen op vrijdag en zaterdag op stap gaan, kunnen ze niet meegaan. En ja, want dat zit er dus bij, dat soort opofferingen om toch... Ja, zeker, dat zit er maar de hoort erbij. Maar als je genoeg liefde en genoeg passie hebt, dan gaat dat wel. En als je... Ik ben daar heel eerlijk in, als je vrienden dat je daar niet in steunen, zijn het geen echte vrienden. Dat is goed. Goeie boodschap. Ja, dat is goed mijn mening. Ja. Hey, en dit is dus een mooie stap voor jullie carrière, hè, dat jullie deze prijs thuis mogen neerzetten. Hoe ziet de toekomst eruit? Wat voor plannen hebben jullie? Ronaldo? Ik weet niet. Ja, sowieso blijven evalueren en sowieso gewoon gepassioneerd blijven werken, denk ik. Of ik dan verder op hoog niveau ga of niet, ik blijf gewoon doen wat ik graag wil doen. Ik blijf mezelf en dat is belangrijk. Je zit nog op een ster, dus ja, ik bedoel hoog niveau. Ja, jawel, ja, dat is waar, ja. Maar gewoon mezelf blijven doen en gewoon wat ik leuk vind. Jij blijft ook jezelf? Ja, zeker. Ik ben wel van plan om een tussenjaar te nemen. Eventjes een jaartje genieten. Ga je culinaire reis houden? Ik kan naar Oostenrijk gaan eigenlijk, naar een skigebied of zo. En dan gewoon even, ik weet nog niet, voor hetzelfde geld ga ik daar in de keuken staan. Ik weet nog niet wat ik precies ga doen, maar ik wil gewoon even een jaartje tussenuit. Gewoon een beetje snowboarden, maar ook keihard werken maakt me niet uit. Maar gewoon genieten en daarna terugkomen en kijken. En binnen dit en 10 jaar hopelijk mijn eigen zaak. Kijk eens aan, heel mooi. Slotvragen, dubbelslag voor Rondree. Wat drinken jullie? Wat zit er bij jullie in het drinkwater? Michelinster, dubbelslag hier bij jonge talenten. Zit er iets speciaals in het water? Nogmaals, jezelf blijven. Jezelf blijven. Mooie woorden.
Mooie woorden om mee af te sluiten. Maar zo makkelijk was het toch niet om helemaal die prijs te mogen ontvangen. Want daar was natuurlijk de finale voor. En hoe die finale eruit zag, daar heb jij nog een mooie vlog van gemaakt. Dat zag er zo uit. Ik ben er zelf tevreden over en ik vond het een hele leerzame ervaring. Dat was heel leuk. Ja? Echt, ik heb echt genoten ervan. Echt genoten? Echt super leuk om mee te Ging het zoals je hoopte? Je bent zenuwachtig, dus je merkt wel soms aan je praten en zo dat je af en toe een beetje weggaat. Maar ik vind wel dat ik het goed heb gedaan. Ja, en intussen bij ons aangeschoven directeur van Gomeo, Godfried van der Lucht. Godfried, je hebt al mogen genieten aan het culinaire festijn hier beneden. En vanavond staat natuurlijk ook in het teken van de Limburgse gastronomie. Hoe staat het ervoor met de Limburgse gastronomie? Ja, ik was vorig jaar ook voor het eerst, hè. Dat was hier de eerste keer. Toen werd mij de vraag ook gesteld aan tafel door Xavier's vader. En toen ben ik een beetje overvallen van god, wat vind ik als Gomeo ervan? Was toen eigenlijk een beetje twijfel ook van gaat het wel goed? Ja. En zijn we niet afgelopen jaar 2018, 19 wat gestraft? Ja. In ieder geval door de andere gids. Nou, ik had er alle vertrouwen in. Wij hebben dat ook niet toen laten zien. Ik denk dat we misschien dit jaar wat meer eens zijn met de rode gids. Ja. Ik denk dat we veel meer in lijn liggen met elkaar. Ook als je ziet wie er wat gewonnen hebben dit jaar. Die hebben bij ons in ieder geval wat in punten gestegen. Dus ik denk dat het goed gaat. En ik heb toen de tijd al mijn vertrouwen uitgesproken. En ik geloof dat het nog steeds wat dat betreft goed gaat. Ook met de Limburgse gastronomie. Het gaat over het algemeen goed met de Nederlandse gastronomie. Okay. En Limburg is daar, ja, je zou kunnen zeggen van oudsher heeft het een bepaalde naam en een statuur. En misschien krijgen we het weer een beetje terug. Maar we zijn met z'n allen heel goed op weg. Het gala draait voornamelijk om de jonge talenten. Jonge talenten zijn belangrijk voor de toekomst van de gastronomie. Ja. Loopt er genoeg talent volgens u rond in Nederlands Limburg dan voornamelijk? Ja, jong talent zit ook een beetje in het DNA van Gomeo. We zijn ooit ontstaan eigenlijk als tegenbeweging in de jaren 60, 70 toen de andere Franse gids de Nouvelle Cuisine eigenlijk niet zozeer waardeerde. En eigenlijk ook jonge nieuwe chefs met een nieuwe stijl keuken naar voren kwamen. Toen de Nouvelle Cuisine. Grote namen uit die tijd, Bocuse, Rebouchon, Ducasse, al die mannen die eigenlijk die nieuwe keuken voorstonden. Dus eigenlijk zit dat nog steeds in ons DNA en zoeken wij ook ieder jaar naar jong talent hoe het in Nederland rondloopt. En er loopt gewoon heel veel rond. Er zijn steeds meer jonge chefs die op jonge leeftijd al bereid zijn hun nek uit te steken om een eigen zaak te beginnen. Vroeger was het wel gebruikelijk dat je als jonge chef eerst in het buitenland ging leren. Ik denk dat we tegenwoordig in Nederland al heel veel grote namen hebben waar je het kunt leren. Dus je hoeft niet meer zo heel ver te gaan om het goede voorbeeld te vinden. En ik denk dat ook iets van deze tijd is om dan in ieder geval terug naar de roots en naar je provincie of je omgeving te gaan waar je oorspronkelijk vandaan komt. Ja. En dat zie ik eigenlijk in heel Nederland wel steeds meer gebeuren. Dus ik denk dat het niet slecht gesteld staat met onze Nederlandse jonge talenten. Oké, hartstikke mooi. En is het voor horecazaken moeilijk om jonge talenten binnen te halen? Of? Ja, het is een issue van deze tijd om mensen te laten werken in een branche waar iedereen naartoe gaat als hij vrij is, om dan juist te gaan werken. Dat is inherent aan deze tijd. Dit werd net ook op het podium nog genoemd. Waarom ga je naar een ander stad? Ik denk niet dat dat een Limburgse issue is. Nee. En deze specifieke persoon ging naar Brabant en hij zei voor geld en voor betere uren. Ja. Nou, dat is iets van de hele branche in zijn geheel. Dus, wat zou er dan gedaan kunnen worden om het toch net wat interessanter of wat aantrekkelijker te maken om jonge talenten binnen te halen? Nou, ik denk als je naar de keukenkant kijkt, dus denk ik dat het wel een soort bepaalde hipheid heeft. Chefs zijn gewoon
Een soort celebrities. Ja. Ik denk dat we onze stinkende best moeten doen, maar ook gastheren, sommeliers aan de voorkant. Een bepaalde... Sexy, aantrekkelijk. Ja, aantrekkelijk. En ik weet niet precies hoe dat moet, maar ook wij doen proberen daar mee te doen. Wij hebben een initiatief dat heet Nieuwe Chefs on the Block. Dat zijn vooral nieuwe chefs waar we portretten mee maken. En we gaan nu binnenkort voor het eerst ook daar de Zwarte Brigade, zoals je wil, op de voorkant van het bedrijf bij betrekken. Ja. Dat doen we eigenlijk vanuit de Lotte Wolf Foundation. Ik weet niet of dat jullie iets zegt. Een jonge sommelier die 2 jaar geleden op jonge leeftijd is overleden. En echt de nalatenschap van haar is nu een beetje om ook jong talent weer, ook aan de voorkant, een bepaalde boost te geven. Ja. Sexiness zoals je het zei. Dus ja, daar gaan we nu kijken of we dat... En wij doen eigenlijk niet meer op dit moment dan die jonge mensen bij elkaar te brengen. Ja. Om met elkaar te praten over het vak. En ook elkaar te enthousiasmeren, elkaar te vinden. En ik weet ook niet zo goed wat ik er als Gomeo aan moet doen. Maar ja, wij vinden het ook belangrijk wat er aan de voorkant gebeurt. Ja. Nou goed, met dat soort initiatieven en door zo'n podium te geven, zoals vanavond, kan die boost hopelijk gauw gegeven worden. We doen ons best. Dankjewel. Graag gedaan. Dankjewel. Ja, en gelukkig hebben we afgelopen jaar zijn we in Limburg beloond door zowel Gomeo als Michelin met een stijgende lijn. En Dayna, jij ging net de zaal in om langs enkele chefs te vragen wat zij ervan vonden en hoe zij denken dat de Limburgse gastronomie ervoor staat. Laten we daar even naar gaan kijken. Welkom bij de livestream van Chapeau Magazine en we zijn nu live vanaf het culinair gala van Chapeau. Dit is de 2e editie en wel een heel bijzondere editie, want we zijn hier vanaf het podium van Theaterhotel de Orangerie in Roermond. We gaan eens even kijken hoe de stemming er is. Het voorgerecht is zojuist geserveerd en laten we gaan kijken. Ja, hier naast mij, een van de juryleden, Bart Ausums. Je mag even gaan staan. Bart Ausums, vanavond staat dus onder andere in het teken van de prijsuitreikingen. Ja. En jij bent een van de juryleden. Waar let je dan op? Nou, ik vind het sowieso top om te zien dat er zoveel jonge mensen zo fanatiek bezig zijn. En ja, dat doet me deugd. Dat is echt, het geeft hoop voor de toekomst. Hoe was het jureren? Was het lastig om een keuze te maken? Ja. Zonder te veel weg te geven? Zonder te veel weg te geven lag het allemaal heel kort bij elkaar. Ze waren eigenlijk allemaal goed. En ongeacht wie er wint, zijn het voor mij allemaal winnaars. Want zoiets meedoen, dat is iets, dat neem je de rest van je loopbaan mee als ervaring. En voor mij zijn het allemaal winnaars. Fantastisch, mooie woorden. Geniet van je avond en eet smakelijk. Dank je. We gaan verder, want er zijn veel sterrenchefs aanwezig. En een van hen zit hier. Jan Marijs van restaurant Marijs. Gefeliciteerd allereerst met de ster. Dat is een goed gevoel. Ja, super. Helemaal top. Ja? Ja, is echt... Hoe was dat om dat te horen te krijgen? Ja, dat is super speciaal. En je merkt gewoon aan alles dat Michelin die staat. Qua culinaire gids staat die echt daar. Hoeveel reacties ook van collega's en van mensen. En van gasten en leveranciers. Dus ja, dat is ongelooflijk. En reserveringen die meteen binnenkomen. Ja, dan merk je gewoon dat ja, super. Dat klinkt hartstikke positief. En nou, dus die ster is binnen. Wat gaan jullie doen om er nog één bij te krijgen? Nou, wij gaan gewoon door zoals we nu bezig zijn. En ik las toevallig een krantenartikel terug van toen wij in 2006 de eerste ster kregen. Heb ik dat ook gezegd. We gaan gewoon door zoals we bezig zijn. Dat doen we nu ook. Tuurlijk ga je puntje op de i zetten, maar we gaan door zoals we hebben hem gekregen zoals we nu bezig zijn. En daar gaan we mee door. En blijkbaar pakt dat goed uit. Ja, zeker. Ja. Nou, geniet van je avond en eet smakelijk. Nou, dan gaan we verder naar de volgende. Want zoals gezegd, veel sterrenchefs aanwezig. En nog één zit hier. Ralf Hamers. Hij is al aan het genieten van zijn eten. Van rentree. Ralf, als ik je even mag storen. Eet smakelijk. Proficiat ook voor jou hè, met de ster? Ja, we zijn er heel blij mee. Dat was echt een hele verrassing natuurlijk. Ja? Dus mooier kon het jaar niet beginnen. Dat klinkt als een mooie start. Maar je zag het niet aankomen. Was het een verrassing compleet? We waren er natuurlijk wel mee bezig. Maar goed, het moet je natuurlijk ook gegund zijn, vind ik altijd. Dus er zijn meer mensen die ook goed koken en die het ook gegund is, maar die hem er niet krijgen. Dus dat vind ik wel altijd... Hartstikke mooi. En vanavond staat dus onder andere in het teken van jonge talenten. Ja, in welk opzicht vind jij dat dat heel belangrijk is om daar aandacht aan te besteden? Dat is natuurlijk heel belangrijk. Want we hebben natuurlijk in de horeca altijd een beetje een probleem in de zin van dat we nieuwe mensen vinden, jonge mensen, gedreven mensen die ons vak verder kunnen dragen. En daarom ben ik ook heel trots natuurlijk dat we 2 personen van rentree hebben vandaag die mee hebben gedaan in de wedstrijd, zoals Ronaldo en Simon. En ja, goed, Ronaldo is al een aantal jaren bij ons in dienst en Simon zelfs al 5 jaar, dus dat is wel heel mooi.
Ja, zoals je kunt horen, dus de talenten, de jonge talenten, dat is waar veel aandacht aan wordt besteed vanavond. Want jong talent een podium bieden, dat gaan we hier doen tijdens het culinair gala van Chapeau Magazine 2020. Ja, en Diana, we hebben alle gasten in onze pop-up studio gehad. Wij moeten nog dadelijk terug naar het podium, want we hebben nog de prijs Jonge Ondernemer van Limburg. Ja, en wat gaan we nog doen? Er is nog een kleine primeur, die kunnen we nu nog niet laten zien. Maar dat is namelijk de officiële lancering van de restaurantgids van Chapeau 2020. Strak dus officieel op het podium, maar vanaf morgen al online te bekijken en beschikbaar. Zeker. Wij danken u voor het kijken en ja, wij hebben nog een kleine verplichting en dan gaan de voetjes van de vloer, zoals dat zeggen. Dan gaat de DJ spelen en dan gaan we genieten. Het was weer een talentvolle avond. Tot volgend jaar. Tot volgende keer.